kleuren zijn mooi en het is een mooie sportieve auto. Dan denk ik dat het een eye-catcher is op beurzen. Nou, ik denk zeker dat het een heel goed initiatief is. Als je kijkt naar onze fossiele brandstoffen, die zullen toch op gaan raken. En dan is het heel goed om te kijken naar alternatieve brandstoffen. Wat moet er aan de auto gebeuren om de veiligheid te verbeteren? Dus, de waterpomp nog regelen en de spannenrol en de geleiderrol van de distributie. En dan is het een kwestie van een spul monteren en dan... En dan kunnen we gewoon vol gas ermee rijden. Dan kun je er weer mee op circuit. Mooi.